Lieve mensen, Jort las het zo mooi, vers 3 en 4 van Spreuken 4. Toen ik jong was, hielden mijn vader en mijn moeder veel van mij. Mijn vader leerde me dit: bewaar mijn woorden in je hart en denk altijd aan de regels die ik je geef. Dan hebben wij nog 3 lezingen, kort, over een kind en over ons. Lucas 2. Toen ze alles overeenkomstig de wet van de Heer hadden gedaan, keerden ze terug naar Galilea, naar een woonplaats Nazareth. Het kind groeide op, werd sterk en was vervuld van wijsheid. Gods genade rustte op hem. Wij horen Spreuken 4. Dan Mattheüs 5, zo bekend, Mattheüs 5, 9. Gelukkig de vredestichters, want zij zullen kinderen van God genoemd worden. En dan Romeinen 8, 14. Allen die door de geest van God worden geleid, zijn kinderen van God. U hebt de geest niet ontvangen om opnieuw als slaven en angst te leven. U hebt de geest ontvangen om Gods kinderen te worden. Door hem roepen wij God aan met Abba, Vader. De geest zelf verzekert onze geest dat wij Gods kinderen zijn. Dat wij Gods kinderen zijn. Lieve gemeente van Christus, als ik in elk huis waar ik binnenkom, bij ieder bezoek die ik afleg, zie ik het. Foto's van familie, van kinderen, van kleinkinderen. Dat weten jullie ook. Foto's tegen de muur, op de kachel, overal foto's. En dan praten wij vaak ook erover. Achter de beelden en de foto's schuilen verhalen vol vreugde. Gisteren nog bij de Tinkes een foto van kerst met Jannie erbij. Achter de beelden schuilen verhalen vol vreugde en trots en dankbaarheid. En ik hoorde al de verhalen. Maar, soms ook verhalen van pijn, van afstand en van relaties die onder spanning staan. Onze ouder-kinderrelaties zijn prachtig, maar soms ook pijnlijk ingewikkeld. Is er één hier vandaag, één ouder die niet de beste wil voor zijn of haar kind? Zeker niet. Wij verlangen dat onze kinderen groeien, dat ze wijsheid vinden, Spreuken 4, dat zij gelukkig zijn. Als zij lijden, dan lijden wij mee. Als hun hart breekt, breekt onze hart. Ja. Als hun hart breekt onze hart. Ik onthoud een avond
20/7, een belletje van onze dochter. Papa, kan ik bij jullie komen slapen? Hij stuurde een tekst om de verkering af te breken. Als ze lijden, dan lijden wij mee. Als een hart breekt, breekt onze hart. Als hij vreugde kennen, dan wordt ons hart licht. Dit is zo. En de Bijbel, lieve vrienden, is ook eerlijk over families. Ze verbergt de gebrokenheid niet. Denk aan Abel en Kain, de heel eerste familie. Denk aan Jacob en Esau. Denk aan al de verhalen in de Bijbel waarin liefde en strijd, nabijheid en verwijdering naast elkaar bestaan. De schrift doet niet alsof het gezin een probleemloze plek is. Integendeel, de Bijbel laat ons zien hoe menselijk, hoe kwetsbaar, maar ook hoe echt onze relaties zijn. Hier in Spreuke 4 horen wij een ouder tot zijn kind spreken. Het is geen woorden om te belasten, hoor. Maar woorden om te begeleiden, om hoop te geven, om licht te geven. Woorden die richting geven. Zoals wij het ook proberen doen. En deze ouder weet, ik was ook een kind. Ik was ook een kind. Ik heb ook raad en wijsheid van mijn ouders ontvangen. En nu geef ik door wat is aan mij toevertrouwd. Nou, of onze kinderen onze bedoelingen altijd begrijpen? Ja. Toch wat anders. Niet altijd. Dit is een ander verhaal. Gezinsleven is niet eenvoudig. En hoe oud onze kinderen ook zijn, het blijft een weg van zoeken, van hopen, van loslaten, van opnieuw proberen. Het gaat natuurlijk ook verder als kinderen. Verder dan ouders en kinderen. Ook als partners, echtgenoten of partners, hebben wij onze haperingen. En dan zijn er nog schoonfamilies ook. Is echt niet eenvoudig. Nou is vroeger, lijkt mij een oude Nederlandse spreekwoord die zeggen, wie de dochter trouwen wil, moet de moeder vleien. Dat is een beetje veranderd, maar oké. Wie de dochter wil, ja, ook schoonfamilies en families is echt niet eenvoudig. Relaties vormen een web die soms prachtig is, maar soms ook knoopt en trekt. Wij zeggen het wel eens, opvoeding is geen kinderspel. En dat is waar. Ouder zijn betekent leven, en dit wil jullie niet horen, maar leven met kinderen is leven met onzekerheid. Is het waar? Is waar. Leven met kinderen is leven met onzekerheid. Vanaf de geboorte tot het moment dat ze voor het eerst alleen op de fiets stappen. Hoe moeilijk is dit? En dan denken wij hebben controle. Maar langzaam ontdekken wij, ze zijn niet van ons. Bij elke doopdienst klinkt het opnieuw. Onze kinderen behoren aan God toe. Dat is het hart van wat vandaag hier gebeurde. Ons kinderen
behoren aan God toe. Dit is het hart van die verbond. En in troost. Kyk ook vir my, 3 kindere overal in die wêreld, in troost, wel gedoopt. Wij zijn de boog, zij zijn de pijlen. God is de hand die richt. Ik denk aan ouderskap als een vlieger oplaten. Je rent, je doet de best, maar uiteindelijk is het de wind, de geest die hem draagt. En ik hou slechts de lijn vast, tot hij zijn eigen hoogte vindt. Ouders, kinderen, maar lieve mensen, vandaag gaat het ook niet alleen over kinderen, ouders, koppels, familie. Het gaat over iedereen van ons, iedereen. Want wij zijn allemaal alleen maar kinderen. Denk je ook zo aan jezelf? Ik ben net maar een kind. Wij blijven kinderen. Of wij nu 15, 50 of 80 zijn. Wij blijven kinderen. En dan heb ik vandaag een vraag. Voor mezelf, voor jou. Wat voor kind ben ik? Wat voor kind ben ik? Als mijn pa vandaag hier zou kunnen zijn, wat zou hij zeggen? Of mijn moeder? Wat is er van mij geworden? Welke vrucht draag ik? Wat ik ook al ben, dat heb ik niet alleen bereikt. Stel je dat je een lijst zou maken van mensen die je hebben gedragen. Mensen die je begeleiden. Die in je geloofden. Die voor je baden. Die je overeind hielden. Hoeveel zouden er zijn? 5? 10? Waarschijnlijk, lieve vrienden, honderden. Want wij worden nooit volledig onafhankelijk. Ik geloof, er bestaat niet zoiets als een mens die alleen staat. Wij zijn en wij blijven verbonden. Hier en overal. Ja, misschien waren er mensen ook die je hebben gekwetst. Dat is zo. Maar het aantal mensen die je heeft gedragen is vele maal groter. Maak zo een lijst. Hoe lijkt het? Honderden. En dan is de vraag, vandaag voor mij, voor jou. Als wij dit werkelijk zien. Wat doet het aan jou? Als ik denk aan mijn ouders, jouw ouders, ooms, tantes, vrienden, leraars, neefjes, nichtjes, vrienden, gemeentevrienden. Wat doet het aan jou? Wat doet het aan mij? Als dit je niet dankbaar maakt, wat dan wel? Ik wil het weer. Als dit je niet dankbaar maakt, wat dan wel? Maar lieve vrienden, boven al die namen, lang honderden namen, al die gezichten, al die foto's, staat in grote letters, zo geloof ik, met heel mijn leven, staat in grote letters geschreven, zo groot is Gods liefde voor je, voor jou.
En als wij dit zien, wat worden wij dan? Als ik al die mensen en sien, zo lief heb God jou, wat wordt het dan? Dan blijven wij een gemeenschap van kinderen. Altijd. Dan zijn wij een gemeenschap van kinderen die toebehoren aan God. Mogen ons eerste houding in het leven een houding van dankbaarheid zijn voor zoveel mensen en voor de liefde van God. Mogen ons eerste gedachte elke nieuwe dag een gedachte van dankbaarheid voor zoveel mensen zijn. Laten wij bidden. Vader. Ja, want wij zijn alleen maar kinderen. Wij danken u voor zoveel mensen, ouders, ja, zoveel. En dan bidden wij vandaag dat wij deze inzicht ook kunnen ontvangen. Dat wij bogen kunnen zijn die u kunt spannen. Dat wij onze kinderen kunnen leren, kunnen begeleiden. Dat wij de woorden van onze ouders onthouden, maar bovenal uw leiding. Leid ons, zodat wij pijlen worden die het doel van de liefde bereiken als uw kinderen. Ja, en dit bidden wij. Begeleid ons vandaag en in dit nieuwjaar dat voor ons ligt.